O Pallonia, daar waar uitheemst moest worden vermeden, en zelfs op het vrijdag doldriest in werd gesneden, gehakt en elektrisch werd gezaagd, werd op de laan van het museum de exoot in honderdvoud aanbeden. Ja, zelfs gewaagd werd hier en daar, serieus of schalks, de naam Tuilerieën niet vermeden. Schaarse bluebells, onthoofding te nauwe nood ontkomen, luiden stil de noodklok onder vele bomen. De natte droom van menig landschapsarchitecte te wandelen onder waarachtig bladerdak met guirlandes van blauw bloesemtak werd spoedig nachtmerrie, horror zonder weerga. Alras bleek keizerlijke boom in Roombeek niet te aarden. Droogte, warmte of gewoon slecht water, koude wind, wurm, foute grond, scheuren, barstend bast, wrange wortel, schrale kroon, dode toppen. Het verval op de allee was allang niet meer te stoppen. Niemand treft schuld of enig blaam. Zelden werd in Enschede daadkrachtiger opgetreden. Zuiver blijft in ieders naam. Komend voorjaar komt het eind van al het leed in zicht en rest als troost slechts dit houterig gedicht. Van de stammen een kast, kist, viool, parket of zomaar gestapeld een mausoleum voor een slechte droom neergezet. Schaarse bluebells, onthoofding te nauwe nood ontkomen, luiden stil de noodklok onder gene bomen.